Medewerkers van Veenstra Verwarming op het Jereveen staken joert. De vestiging giet einde dier dicht. De vakbonden eerst dat er een ontslagverbod rond 1 oktober komt, want van de 124 medewerkers mag nog van 60 mensen een nieuwe baan voeren worden. We hebben volle vrije tijd, dat zei Elko Brinkman van Bouwend Nederland Justring Dokkum. De FSM kent de arbeidsproductiviteit een stuk omheeg. In andere landen worden volle meer uren maken en dat is beter voor de economie. Hij doet gewoon dat 2013 het zwiste jaar eerwurzel in de bouw. Haast dit het hier in het teken van 424 jaar admiraliteit. Om dit in te leren het een delegatie van de marine van de Moon van het Zethoes de Nederlandse vlaggen hiest. Haast wie van de Santje Nieuw-Ouw een belangrijk vestigingsplak voor de zeemacht. Het hier bent er activiteiten in het rand van het jubileum. Topvolleybalster Marta Malta houdt op bij het eerste vrouwlisteam van VC Snits. Marta jouwt varen on haar werk. Ze wil arts worden, dus moet eerst in de help. Malta komt dit zomaar nog uit van Snits. De loft is beroemd, maar uit een trog wat Rijn. Ziet een matig en vrij krachtige zuidwestenwind en het wordt 9 graden. Joen en vannacht ik Rijn en 6 graden. Morgen wisselend bewolkt en dan is het 8 graden.